Op dit moment hebben we een hele spannende tentoonstelling. En de tentoonstelling hebben we drie kunstenaars die we hier exposeren. Onder andere Marcus Meurer uit Duitsland. Kai Hessels, die hele bijzondere tekeningen maakt uit Nederland. En onze eigen kunstenaar Grietje Kilian. Die hangt hier ook. Nee, niet echt een thema. Dus, we hebben wel werk bij elkaar gezocht wat een beetje bij elkaar hoort. Dus je zou kunnen zeggen dat het vliegen, landen en opstijgen, dat het eigenlijk een soort thema is. De apparaten van Marcus Meurer die vliegen. Die zie je ook boven je hoofd vliegen. En het werk van Grietje, dat is een soort collage-achtige dingen, een beetje in het landen. En Kai Hessels maakt hele ingewikkelde tekeningen met pen. Nou, het leukste of het bijzonderste werk vind ik van Marcus Meurer. Die komt ook uit Duitsland. Dat is ook een internationale bekende kunstenaar. En die maakt eigenlijk objecten. En dat zie je ook wel om je heen. Objecten gemaakt van afvalmateriaal. Dus eigenlijk rommel die we eigenlijk weggooien. Die je op vuilnisbelt vindt. En met ijzerdraad. En daar pruts je eigenlijk hele interessante objecten voor van. Eigenlijk zijn een beetje objecten trouvé, dus dingen die gevonden zijn, dingen die bijzonder zijn. En soms kan je de dieren in herkennen. En soms zijn het gewoon mensfiguren met allerlei herkenbare elementen erin. Maar het is heel leuk om ze even te bekijken, die objecten.